Ja, het maakt me geen ballen uit, maar... Fantastisch, ik word hier ongelooflijk blij van. Ja, we gaan een TikTok-filmpje opnemen met Danilo samen. En ik ga nu, zodra ik bij dat been, die kant op, hè. 1, 2... We hebben hier de koning in de house, ja! Ik ben nu even op Jumping Amsterdam. Ik vind het echt de allemaal... Nou jongens, er komt de majesteit binnen. Leuk dat jullie bekijken naar mijn nieuwe vlog. Nou, wat hebben we van de week gedaan? Ik heb nog een TikTokje opgenomen met ons jonge talent Danilo. Nou, verliep niet helemaal vlekkeloos eigenlijk. Het was goed leuk bedoeld, maar ja, dat ging niet helemaal lekker. Nou ja, in ieder geval, ik had nog een gesprek met mijn lieve interieurverzorgster Roosje. Want er hing hier een kerstkrans altijd buiten vanaf kerst. Dus dat ding moet sowieso weg, ik heb hem ook weggehaald. En ik was ervan overtuigd dat daar kerstballen in de hele krans hingen. En nu maar voor de helft, dus ik dacht dat voor de helft waren de ballen weggehaald. Maar goed, je ziet het, hoe ouder hoe gekker. In ieder geval, wat wel heel leuk was, dat ik deze week van Sterren NL een award kreeg. Omdat de motte in de Nederlandstalige top 25 nummer 1 staat. Nou, dat vind ik natuurlijk hartstikke leuk, dus daar wil ik iedereen voor bedanken. En dan ben ik natuurlijk ook nog weer altijd weer gezellig bij Eddie Keur geweest. Nou, dat is natuurlijk ook een ongekende DJ die er altijd weer een feest van maken, hebben vreselijk gelachen. Daarbij ben ik nog bij Jumping Amsterdam geweest. Nou, dat is natuurlijk altijd fantastisch. Uitgenodigd door Wim Bonenbiem. Dankjewel jongen voor de gastvrijheid. Was weer fantastisch geregeld. Ik zat prachtig en ik zag dat de majesteit was er ook nog. Altijd leuk als er een koninklijk tintje aan zo'n gebeuren zit. En de ruiters hebben het fantastisch gedaan. Dat wou ik nog eventjes zeggen. Daarbij heb ik nog weer opgetreden bij Encore. Het publiek is fantastisch en veel bekende gezichten gezien. Dus ook dat vond ik superleuk. Nou, dit is weer een soort mystery. Er hangt hier nog steeds een kerstkrans. En dan zijn aan de bovenkant zijn de ballen weg. En de onderkant hangt het er nog in. Roosje, heb jij de bovenkant die ballen weggehaald van die kerstkrans? Nee. Maar kijk nou eens, hoe kan dit nou? Is de ramen, is de ruiter bij Wissel geweest? De ruiter, die ramenman. Die de glazen was er? Nee. Ja, die is geweest, maar dat was vorige week. Nee, maar hij hangt echt ondersteboven voor mij. Nee, want hij hing helemaal vol met ballen. Dus deze, hier hingen ook allemaal ballen aan. Ja. En ballen, dat kan toch niet de helft weg zijn en de helft er hangen? Ja, maar dan moeten ze toch ergens in de tuin liggen? Nou, ik heb nieuws voor je. Liggen er niet. Ja, die zijn echt niet weggewaaid, hoor. Het is makkelijk om te draaien. Kan niet zijn dat iemand... Nee, natuurlijk niet. Dat die tuinjongens dat gedaan hebben. Nee, maar dan nog zijn die ballen weg. Oh, ik ga het vragen aan Michiel. Ik vind het zo gek. Of er helemaal ballen in zijn. Ja, het maakt me geen ballen uit, maar... Nee, maar precies de helft. Dus hier is alles weg. En hier hangt... Nou, roep even alle ballen verzamelen. Misschien komt er een bal. Alle ballen verzamelen! Misschien komt er een bal tevoorschijn. Ik word hier niet goed van. Nee hoor, er ligt niks in de tuin hoor, Roos. Ik vind het heel vreemd dit. Ja, ze zitten toch vrij vast. Ja. Nou ja, het is net of iemand ze eruit gehaald. Ja. Heel vreemd. Nou ja, we gaan het zien. Ja, we zijn even onderweg naar het kantoor. En ik moet een filmpje inspreken. Voor 538 en ik doe nog een interview voor Shownieuws. En dan moet ik nog wat socials inspreken. Dus wij rijden even gezellig naar kantoor. Het kantoor. Zo. Kijk, de grote ster. Mocht je dan denken, god, ik heb voor de rest niks meer te doen. Kijk even naar mijn leuke clipje, de twee motten. Enig op YouTube. We zijn een miljoen gepasseerd, dus daar ben ik ontzettend trots op. En je kan hem gewoon streamen. Nou, dat kost helemaal niets. Ik zou het leuk vinden. En ik hoop dat jullie er blij van worden. En is iemand voor jou? Iemand voor mij? Kijk, kom er maar bij meneer. Wat heeft u voor Gerard? Hé, hey, hoe is het vriend? Kom even naar de camera, want dan zien we gewoon bij Shownieuws. Ik heb het helemaal niet nodig. Oh, nee, maar ik ben van de radio. Maar een knootje voor Gerard. Nou, dit is toch niet normaal? Ik zag het. NL award, Gerard. Ja, nee. Nee, is het? De nummer 1 award. Nummer 1 award. Gerard staat deze week nummer 1. In de Nederlandstalige. Top 25 van Sterren NL. Juist, zo. Nou, dat is toch enig? Hey, maar Gerard, geen twee motten in je jas, maar nou een lekker award. Ja, nou ja, goed, het is best wel heel lang geleden dat ik een award gekregen heb. Dat was al een paar jaar geleden bij de Tros. Mm-hmm. En nu krijg je weer een. Ja, dit vind ik wel heel leuk hoor. Dus ja. Ik ben hier ontzettend blij mee.
En dat het nu op nummer 1 staat, ja, dat is toch fantastisch. Ik word hier ongelooflijk blij van. Dank jullie wel, lieve luisteraars van Sterren NL. Hey, en dat is niet het enige, want op YouTube heeft hij al 1 miljoen views, hè? Ja, dat is helemaal top. Dat is gisteravond gebeurd. Ik gebeld door mijn management, die zegt, het zijn meer dan 1 miljoen views op YouTube. Ik zeg, wow. Ja, we gaan een TikTok-filmpje opnemen met Danilo samen, maar daar zitten we te kijken hoe dat gaat. Het gaat eigenlijk alleen maar fout bij iedereen, dus het is best gek dat wij dat moeten doen. Okay. Kijk, ik hou hem wel, dat is niet het probleem, maar het gaat meer om het feit... Ik denk, ik zou ook je schoen even uitdoen als ik jou was. Ja. Want dan glij je mooi over die vloer heen. Want we gaan die kant op. En ik ga nu, zodra ik bij dat been, die kant op, hè. 1, 2. Nee, dit gaat niet goed. Nee, want je rechterbeen. Ja. Wat moet ik doen? Rechts erover. Dat deed ik toch? Die deed met links. Oh, nog een keer. Dus ik ga deze erover en komt die. 3, 2, 1. Toch een studie. Dat doe je wel. Nou, we zijn onderweg naar Edikeur. En Edi's zijn laatste uitzending. Nou, ik ben daar te gast met waarschijnlijk nog meer mensen. Dus het is altijd gezellig bij Edi. Dus Edi, wij komen eraan. Gezellig zo op Radio 3. Haha, gezellige Mark. Ja, we kunnen weer hoor. Ja, dat kan wel. Mooie steentjes. En hier zijn de paarden. Ja, ik zit hier heel gezellig samen met Wim Bonen. En door Wim worden wij altijd elk jaar uitgenodigd in Jumping Hamster met rondom de feest. De dochter zit erbij, Kelly met de lieve man en de twee lieve kindertjes. En we hebben het weer ongelooflijk naar ons zin. Dank voor de uitnodiging, Wim, bij de ronde. Heel graag gedaan. Je bent er wel van. Je bent nog niet van me af, hoor. Nee, maar wij geven geen zekerheid voor volgend jaar, hè. Eentje. Ja, hoor. Hoi, we zitten gezellig hier op uitnodiging van Wim Bonen. We zijn uitgenodigd voor diner met Jumping Amsterdam en tegenover mij zit hij. Hallo jongens. Enige echte Amar. Super gezellig. Amar. Lekker haar in de war. En hier hebben we Ben aan de Leeuw. Hey, Geertje. En dan hebben we onze koor. Kijk eens even, daar hebben we Marcel met zijn vrouw. Nou jongens, er komt de majesteit in. Het is toch weer enig, het hele gevolg. Ik hou het toch van. Fantastisch dat die vrouw er is. Het is nu aan u om die eer ook na te komen voor onze allereerste combinatie. Zoals gezegd, hij moet blind van start gaan met Kwatinka en Hannoveraanse dochter van de hengst Kuwait. Voor België, dames en heren, Pieter Clemens. Frankrijk, en tot en weer, Julien, en
zijn weer bijna bij Encore. Nou, Ans is gezellig mee met de zoon. Gezellig. En we zijn in Scheveningen, want daar moet Geertje zo optreden. Nou, dat is altijd leuk hier. En Mark heeft ook heel veel zin in de morgen. Ja, altijd, weet je toch? Nou, dat is goed om te horen. Dat is positief. En het is mooi weer. Dus dat willen we nog meer. Altijd mooie Scheveningen. Kijk eens, dames en heren. Nou, lieve mensen, zoals je weet, je kunt me volgen op Instagram, Instagram Story, Facebook, Twitter, TikTok. Ja, wat ben ik nog meer vergeten? Mijn eigen YouTube-kanaal natuurlijk. Wat dacht je daarvan? Haha. Jongens, dames, heren, alle lieve mensen, hartelijk dank voor het kijken, voor de leuke reacties. Blijf de motten streamen. Vinden we natuurlijk hartstikke leuk. Of kijk gezellig naar het clipje op YouTube. Ik wens iedereen een fijne week. Een dikke knuffel van Geer en tot de volgende keer. Doei!